achter me een crisis ben, maar we rennen hier in kwarte mouwen en in kwarte broek. Hoe zit dat? Begin juni, of halverwege juni, dan beginnen de eerste leveranciers uit te leveren. Dat moet al hier uitsorteerd worden op kleur. Alles moet stuk voor stuk prijzen worden. Ja, samen weten, het is hier altijd vol, dus u moet een heel stuk ombouwen. Dus er worden eerst dingen inscoot, dan gaat het timmerteam en dan moet er schoonmaken worden. Dus het neemt weekend tijd in beslag. Ik schrik er wel een beetje van, maar aan de andere kant snap ik het heel goed dat ze dus daar nul mee de wanden binnen. Dus mijn zei krijgt, ze doen dat oorstkruis net clear. Maar ik denk dan, nou, dit is misschien wel heel betierd. Qua temperatuur denk ik, maar die nog net hoeft. Nou, daar schrik ik eigenlijk een beetje van. Maar dat is al zomertijd dat ze er nu al mee beginnen. Maar de decembervakantie ben dan haast nog een dier om. En dan ben je hier met het spul bezig. Het is nog zomerboeten en de herfst moet nou nog komen. En dan kom je hier de bocht om en dan is het Christ. Ja, daar schrik ik van. Ja, dat als ze het jet. Ja, je bent er toch in de West en als ik nou in jouw mandje zeg, dan er is toch wat meegang. Ja, dan haast eigenlijk, ik zou er eigenlijk zijn hier rechterlijn Bidel. Maar helaas, ik denk, ja, wie moet hier even een rondje maken. Dus ja, toch een paar dingetjes toch maar even opdienen. Maar net voor in de crisis ben. Je kon toch eigenlijk net lid om, ja, ik zie een piek lezen. Ja, maar die is van mijn mem. Dus van mij niks voor in de crisis ben, maar wel een paar oorliedse dingetjes. Toch wel. Want nou ben ze er nog.